Na een carrière van 20 jaar als speler is Jacco Landman nu voor het tweede jaar assistentcoach bij de Flyers. Als speler won de 2 keer de beker. Jong kan hij in Eindhoven zijn tweede beker op Helly bij Weenst in de Nijmegen Devils. We hadden natuurlijk wel een goed team. Toch wat spelers vertrokken. En ja, het gaat eigenlijk fantastisch tot nu toe dit jaar. Het gaat heel erg goed. En ik denk ook dat het heel terecht is dat we in de finale staan. De Vriezen zijn Jong de grote favoriet. In de bekercompetitie waren alle duels woen. Ik Nijmegen wat 2 keer verslaan, maar dat is geen garantie voor de Weenst in de bekerfinale. Het is weer gewoon 0-0. Ja, Nijmegen staat in de competitie op dit moment nog niet zo hoog. Maar ja, het is 60 minuten straks, 2 teams, 0-0 en 1 wedstrijd. Dit is 1 finale en dan moet je er staan. En nou, dat gaan we morgen laten zien. De Flyers binnen vol vertrouwen. De tolvervaardig bekerwinner gaat Joen om 8 uur op jacht naar de 3e titel. Morgen is Buus een wietwaardig verslag te zien van de bekerfinale.